up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sa sabayo koromo we wato wispo def mama sernam. Anyong subserna se karif ko archi prespartori. No, uno demorata con correspond. Maar op sa correspond ik badus we na succes. We go sorgu taki a tweede helft op play no. En dem taka tweede helft zo play. Na komende 5 jaar die moest go voor seta kondere meki ala den taidu be tayu bere meka torga ti de ka usari ni ka ci so bi bere kasani madai go mafti de mis dona wan jong wan jaso abradi si kada ka meke serf bekend Rasa lobiwang may baru wan shidi Mas Ragambo grantang ita kigim baka arem to fuku ina programa ma foral no a 1 miljoen stranamang sa de in Suriname 600.000 en de rest naar de diaspora gemeenschap. De diaspora sa ita in Nederland, België, Parijs. Maar ook Caribisch gebied, Mas Ragambo, Aruba, Bonaire, Curaçao. Totaal 1 miljoen stranaman. Tidak mecara programa gona nga Mas Ragambo. De story deftaki Mas Ragambo. Ja, story deftaki maere no. Omnilas aksimitaki. Ibri yurmesh yes danga wan young boy dape. Sumana boy. Je verstaan. Fa boy neng wat de wasabi. Ma misere fifa programa disi. O aksi. Sumana yo. So, mo probeer fu leggen uit iwan nutshell is habito Mas Ragambo. Mina vikash kunden lal in apartheid schreef fu VHP mina wang voor de ondervoorzitter voor adviesraad. Maar tegelijkertijd mina wan ondernemer. So mayere, me kotimofo. Maar no na verkiezingen kom. Daarom ik me actie taki. Dat zou gebeuren. Juna im leg afvolk uit met de sabi. Sana you in a periode die si daar verkiezingen kom. Say tu. Mas Ragambo mina one of the kandidaat voor a partij namens VHP. En mi ab walosan sa mi mabaremi voor le kandidaat. Want mi krap nota pa nummer 25 minus op of 3 weten, maar we horen telek 25 mei. So, dan uyera pis dati. Dan mi wasap wansan fi. San trek you aan, wat ide omelang en apartheid. Maar san trek you aan dat die afverkiezing die ze kom, je want er een kandidaat en zo. Sana den grondpraxeri, me bedoel de fundamenti, pe ishitak ai in apartheid disi, mi kantron kandidaat, wan mi sabi fa asane waka in apartheid. Sana den grondpraxeri fi me ki teka besluit putron kandidaat. Luko Mas Ragambo, lek yoma ina kondre mishi bepaalde sani. Pe mi etaki umus rokot moro tranga lek stranamang en a gedeelte na a productiesector voor a kondre. Maar we kata pa pis dat dadelijk. Mi wasabi fi you sang har you voor de in apartheid omdat apartheid Mas Ragambo na apartheid pe alvast voor gimi a belangrijk a openheid voor apartheid. Alvast voor apartheid et chare waka dat men luko a beleid vanuit apartheid. Ja. Weet je? En ook zo'n belangrijk gimi, like Johan, in apartheid, dat de man die si is zit na kondre na nga structuur. Ano tak te regering dat je wakai do babausan. Ja. To? Dus VHP nou een partij de ma adina ning ba vooruitstreven. En dat pe je shitak jong, like Johan, like me, sluit me aan na zo'n partij sa de vooruitstreven. Voor meki akondre go moro betre gi alasrana man. Oké, dat nana sa ba yo promodo yera pis disi fa yo wan di feni taki awani voor ondersteun en eigenlijk DNA kandidaat
Ja, even komt binnen is punt 2 dat we nog sabete, maar met moeite voor jepi, voor tjara sani, voor tja versnelling kon in a economie. Want wansan me te you, is die economie disi, aan een woord. Economie, imsi economie leka huishoudboekje voor de bigismafie. Pede seti sado baya la mufa, om een inkomsten de, om een uitgaven de. Dan, if a economie is ani, dan a huishoudboekje dat die kan pretenderen, want dan na waarde, want na los vast wo worken. Je verstaan? En ik begrijp dat de regering die steekt, dan, als ze komen denken, kan de façons maar de belong de betak nemen naar een regering maar ook archa president. Ja, kan de... Meer rasan. Ik was daar. En de vorige president Weilen heeft mij gebeld. Ja. En ik was verrast, niet door het belletje, want we waren in onderhandeling, we waren in overleg. Fasam, we dragen over het bestuur, van wat ik aan bestuur abra. Maar toen hij belde en zei van, heren, incoming, wat probleem. Dat pres aan een probleem. We kunnen geen salaris betalen in juni. Ik zei, maar wat moet ik doen? Toch? Ja. Maar dan no, de bank bij hip uno, nu willen ze ons niet helpen. Maar misschien kunnen jullie praten. Jullie zijn die incoming. Misschien hebben ze meer vertrouwen in jullie. En ik weet nog, het was voor het weekend, heb ik snel mijn team bijeengeroepen. We zijn snel bij elkaar gekomen. En we hebben gevraagd, namelijk wat de opties zijn, wat de mogelijkheden, hoeveel geld er nodig is. Toen hoorde ik van die banken dat elke maand er geleend is om salarissen bestaan. Dat wisten we niet toen we in de oppositie zaten. Ja. Uiteindelijk zeggen die banken, oké, we zijn bereid. Echter, moeten jullie je plan presenteren wat jullie gaan doen als we eenmaal daar zitten. Dat hele weekend door hebben we gewerkt aan het plan. Het is aangeboden aan die banken. Die banken hebben aangeboden aan IDB en IMF om te kijken of het plan goed is. En daar is er go gekomen. En toen hebben die banken gezegd, voor de laatste keer, niet aan ons, ga ik die regering die zich klaar mag gaan weg te gaan ondersteunen. Dat ze de ambtenaren salarissen kunnen betalen. En de ambtenaren die hun salarisslip bewaren, die kunnen nog kijken. Juni 2020 hebben ze heel laat. Maar dan kan men zeggen, u heeft de NDP eigenlijk gered? Nee, kijk, NDP was al... Ze hadden de verkiezing al verloren. Inderdaad was er een groep die zei, liep de man. Dan krijgen de ambtenaren maar een maand geen geld. Dan nemen we het over. Kijk, het is een vraagstuk van... Waarom heeft men voor jou gekozen? En niet 100% van alle kiezers hebben voor jou gekozen. Ik ben gekozen geworden. En uiteindelijk ben ik president geworden met 110.000 stemmen. Van meer dan 380.000 stemmen. Ik kan zeggen 1/3 deel. Toch? De rest heeft niet op me gestemd. Maar uiteindelijk, als men voor jou kiest, ben jij wel verantwoordelijk voor die 600.000 Surinamers. Je bent niet alleen president of incoming president voor die 110.000 die op jou gestemd hebben. Zo, dat doe je, dat een verstaan. Dus die zien, mi moksen kon aan de economie. Dat want dat die vorige president, afas van economie af dembede, na Dijolo tapolo, altijd wan olobede. Dus die president die sponteki, en als dat u verstaan, dat ik ja, termen bar die zo zetten, dat o zetten. Wel, ik ben musa dekati, hoe be take over, want ik ben pai ambtenaar, ik ben pai atoso, ten no de probleem dete, e los op safri. Dus zo verstaan, dat ik asan beterang, barawikas 5 en a torda die. Belangrijk like fa president Lieutenant Masragambo. Ja. Adi amang gota pe kabinet. Ja. To, dan gewoon apparaten no BDP amang be musuro ko tu. Dus jullie jong WhatsApp ala de tordi. Den sanat mi sabi Masragambo omdat mi de ina aparte ma ook tu minal franamang mineta iwan tra kondre de saneta kito. Ja. En dan is het yung a president et teki grofo gezegd, wan broko parnasi abra. En de vorige regering ewan gidema vroegtijdig nog erbij, Masragambo. Dus zeg maar, toen mo afesi,
Ja, klopt. Want Sami verstaan, de banyi no be vertrouw a vorige regering moro. De man no be wan lende man moro. Precies dat die. En zelfs de bangi bij de sofara dat je onowando zaak naar NDP moro. So, madame, ik moet verstaan zijn boen. Dus in feite, en disi, na de jongwang, die event dat ook kost en die zo kost. In feite, a consultaki, die a president, sande no, go tak nanga de banyi, baka da verzoek komen het ak beji yara. Baka da verzoek contact teki wan mino mango moro fara. Die verstaan, dat amango takanga de banyi. Dat de banyi eis, tak jere no. Char you ontwikkelingsplan van jou seta economie van jou doet die wan mi wan abzekerheid van mo die samoleni die bij de ambtenaren atoso. 35. No, maar daarom, ook masragamo, mi attacking ook te jaren. En dit na even mag op chinse buiten. Gewoon voor ons maar vergeten, het gaat einde van de rit. Dat de bangi bij de wat 3 banken waren over de kop, hè. Ja. Door de vorige regering. Ja. Waardoor de mannen bij een de vorige regering moet moro brengen. Om onthouden zijn boel en het belangrijk voor dat om stap te zijn dat de president is tek abra. Het plan zei dat de bangi eisen op je incoming government. Ja. Dat luister in pot een plan van Josani. En misabi het toen masra affinantie. Maar pota plan de ma actie toetak de abi gogoro kanga IMF. Nou, de eis voor de man. Juist. Want de bedoeling bij de ook dat je moest goro naar IMF ook wat tra optie no bij de moro masra gambo. Nee. En zo is je brengen sa dat de man bij aba vertrouwen in een president op dat moment net incoming. Volgens mij amano bij Trump president eten. Nee toch? Incoming een president. Pe de man aba vertrouwen de banki en de man de man monda de salaris plus a vakantiegeld de man daarna. Dus nog betaald worden, Masra Gambo. Maar wat terasan ipsa ook toe. Isap taki de man voor postpaarbank. Want dat balanti mones don. Ja toch. Voor bij de euro. Je verstaan. Dan ator dat no set serefi dat de man die opdracht. Om even money dat kopo. Moto gaan terapie voor regering. A incoming regering. Die wanneer je is moeilijk. Kies probleem voor normaal paai. Word ook man aan de sandati. Perasa, sem salek van Masra Gambo teko. Uno vergeet de sandisi. Want aan een belangrijk punt dat ons maar begrijpt hoe zozeer een regering die zich kiest kon refuteren. En dat ben makkelijk. Maar wat betekent wan klep a president en leg uit wan tjinso van a tori daar zo. Hoe Lucas? En president, over friends and family. Uw dochter op het kabinet. Uw vrouw op de staatsolie. En uw zoon in Miami. Er is veel kritiek geleverd daarop. Hoe reageert u daarop? Ja, dus kijk, die kritiek is bijzonder belangrijk. Ja. Maar het is ook om even na te gaan wat de situatie was, broeder. Toen ik op het direct na mijn beëdiging van die oversteek deed, van congreszaal naar paleis. Eerlijk gezegd moet ik gaan precies had ik gedacht dat een hele grote groep mensen gaan me ontvangen. Ja, de nieuwe president komt eraan. Ja. En ik kom daar binnen en ik... 5 mensen hebben mij ontvangen daar. Mensen die medewerkers waren daar. Ik zei, maar waar is het personeel? Ja. Nada. Zo heb ik het kabinet overgenomen. Alle computers weg. Kabels daar nog. Geen personeel. En je moet op dat moment starten. We zijn gestart met een groep vrijwilligers. Mijn vrouw was erbij. Mijn dochter is erbij gekomen. 3 andere medewerkers die ik had als VHP op mijn secretariaat. Snel, jullie gaan me helpen. En zij zijn begonnen vanaf die dag. Brieven geschreven naar bedrijven. Bedrijven gebeld. Helpen jullie ons? We hebben niks. Eerste computers zijn gekomen. Eerste brieven. Ja. Post komt elke dag binnen. Stukken komen elke dag binnen. Raadsvoorstellen komen elke dag binnen. Resoluties komen nog elke dag. Die mensen hebben mij geholpen. Ja.
Kritiek is erbij, maar het waren mensen die op dat moment beschikbaar waren zonder geld om te werken. En natuurlijk, als die kritiek er is, dan moet je ook daarnaar luisteren. Inmiddels heb ik ook mijn vrouwtje gezegd, trek je terug. Het is first lady, maar trek je terug. Doe geen kabinetsdingen. Mijn dochter, trek je terug, doe geen kabinetsdingen. Ga andere dingen doen. Als de samenleving moeite ermee heeft, al ben je een master, al heb je 2 masters, al ben je goed opgeleid, ga even rustig thuis zitten. Dat is veiliger voor jou. Ja, Dat van mijn zoon is een ander verhaal. Hij heeft ook gesolliciteerd naar het kabinet en ik heb het afgewezen. Ik heb duidelijk gezegd dat er geen werkplek op het kabinet van de president was. Nou maar, hij solliciteert naar VP, dus VP heeft hem wel in dienst genomen daar zo. Dus daar heeft hij gewerkt. Hij heeft rechtstreeks gesolliciteerd naar Min Bibes. Pas later hoorde ik. Want dat wordt relatieprobleem als vader en zoon. Wat wordt je relatieprobleem? Niet dat we elkaar niet praten. Hij blijft mijn zoon. Ik blijf hem respecteren. Ik blijf hem waarderen. Maar hij solliciteert. En de minister heeft me geïnformeerd. Maar ik zeg, luister, ik wil daarin niet bemoeien. Hij heeft gesolliciteerd. Hij heeft een reden gehad om rechtstreeks daar te solliciteren. En niet via mij te doen. Hij is beoordeeld geworden. Hij is gestuurd geworden. Hij is niet in een diplomatenfunctie. Hij heeft zijn issues daar gehad. Hij heeft gehandeld in strijd met de richtlijnen, met de procedures. En inmiddels ontslagen. We doen dingen die voor alle Surinamers gelden. Maar we doen ook die dingen van Namataki, Minolobasandisi, president. Maar inmiddels hebben we meer dan 700 mensen die op het kabinet werken. En die zijn dwars door de samenleving. Elke week zou ik haar ghetto, want daar wordt ghetto. Heeft presentiële werkgroep op het kabinet. Maar je ook het ding niet. Alle Surinamers hebben daar ruimte op te werken. Dus inderdaad is een issue waar de samenleving moeite ermee heeft. We rekenen aan dat toe. Pradanga sa lobian, luku Yusuf Yere fa president el lagay. Di amang tron president, di amang go tapen stupo amang mo po kongres halda amang go na en kabinet masra gambo. Tano amano de fo ofifi rokomano mo de dape. Da i abwang kabinet bastan nga somero komang. Mi sabiete da mi tak fu mi srefi adida ti ok tui dagen daarna mi go dape. Masra gambo no tin so computer no bede ni so printer self ijskast na nga dringi no bede wa coffee apparaat sret no bede. So erg ga bede. So ma yere. Kan de desmane verstapis dat dame borken kapchimu. Na lek if bijvoorbeeld a familie abwang per nasi. Dan no once may na per nasi no wan borko de. Pasi no de. Fugoy na per nasi. Da wan gesen teken tap eng. Dat het tak wo kota pasi opo fugo. Meko golu. Sande ina per nasi. Dat de kota pasi na so musha santaki. Dan president Terian trafas no bedef tu na een ageisma voor trouwens mensen in een omgeving hebben teki voor begin to our want dat teka verantwoord vanaf die a president die bij door de bank dat teka verantwoord dat hier no abon dan misa begin tek verantwoord to zorgen dat de land die de money des aan do en zo among go actiebedrijfsleven voor liever bepaalde sani jepi Jimmy Tori. En asan lek fay take na so ade brangasa if president bi descrivi briefi okay ano president man de masa bijero ko nga en skrifi briefi ko na de bedrijf fu meg de mai gi a ondersteuning ino vergiti tak tapak kabinet dagelijks brieven en ondernemers, individuele melke burgers, ambassade, allemaal zijn brieven go dape. En im die antwoord bakato. Asa de wan mooi sani ja president van kondere in het kabinet. De na no wansma. Da ja wan tu saboteurs dape. Dan is donde luku da de mo saboteri toch. Maar dan asa lobby wan commit taking en ano switif taking ook toe. Tak a president tekwang kabinet ving abra letterlijk masraga mo broko parnasi ama bete abra. Ja. So, madang wolu wan terapistor baka want ala de sandi siwe charu ko fosu go doro pe umbo ko follow. If je hebt een schuld aan een kondere, en moet je concreet een voorbeeld, dat je 1 miljard hebt.
1 miljoen voorbeeld, die Oppenheimer schuld was bijna 1 miljard. Met 900 zoveel miljoen plus rente. Maar China zat in de buurt van meer dan 700 miljoen. Maar als we onderhandelen, dan onderhandelen we over het volgende. Van luister, als schuld voor UNO, Sami Abino aan you, mi normaal lossen af. Mi economia no tranga zo. Mi inkomsten no de zo tranga. Mi aflossingscapaciteit no de. Dus ik ga je niet kunnen betalen. Natuurlijk is er een overeenkomst daar. Maar ik zeg ook, we are law-abiding. Ik ga die overeenkomst respecteren. Ik ga je betalen. Maar laten we die overeenstemming bereiken met een schuldherschikking. Wat houdt die schuldherschikking? Dit is het bedrag. Minimaal paying, je moet een lager bedrag. Dan kan je een mooi Engels woord haircut. Lager bedrag. Tweede, een renteview. Hey, minimaal paying rente. Dus jouw rente moet omlaag. Die schuld heeft een termijn van 1 jaar, 2 jaar, 5 jaar. Die van Oppenheimer was tot 2026. Dan moet je direct 550 miljoen 1 keer terugbetalen. Toch? Dan zeggen we nee, we gaan het niet hier binnen kunnen betalen. We gaan het in deze periode betalen. Toch? En uiteraard zijn ook andere voorwaarden. Maar China had een positie van groot land met meer dan 180 andere landen. Zelfde schuld. Deal. En het lukte maar niet. India had inmiddels al meegewerkt. Die andere groepen hadden inmiddels al meegewerkt. De landen die behoren tot die Paris Club, de Europese landen met Israël. En uiteindelijk is het advies gekomen, ga praten met de president van China. En ik ben gegaan op staatsbezoek. We hebben gesproken. Hij een grote leider van een groot land, ik een leider van een kleiner land. Maar daar als 2 gelijkwaardige leiders. Met respect, met dezelfde grani, met dezelfde eer, met dezelfde, weet je, ook intentie om die samenwerking te verbeteren, te versterken, om ons land te ondersteunen. Ja, het heeft inderdaad tijd genomen om uit te leggen, maar 1 ding was duidelijk, dat hij ons gaat helpen. Dat hij mee gaat werken in die schuldherschikking. We hebben daar die verklaring getekend, waaronder ook die schuldherschikking. En je ziet, het wordt uitgevoerd. En dat helpt ook. Namelijk dat IMF-programma succesvol verloopt. Ook India heeft meegewerkt. Alle landen van Europa hebben meegewerkt. Israël heeft meegewerkt. De commerciële schuldeisers, die hebben allemaal meegewerkt. En daarvoor hebben we vorige maand een award gekregen. In New York. Dat Suriname het beste land, het eerste land en het beste land met de beste schuldherschikking is gekomen naar hun schuldeisers. Dat is de award die we gekregen hebben, die onvoldoende aandacht gekregen heeft hier in Suriname. Maar ja, het heeft leiderschap gekost, maar met name vertrouwen. Dat was onze kracht. Wat moeten we inzetten bij schuldherschikking? Je gaat minder geld krijgen. Vertrouwen inzetten, goed beleid inzetten, goede toekomst. Goede hervormingsprogramma, dat je geld toch terugkrijgt. Mopa Yubaka, maar heb me een schuldherschikking. Heb me een hervorming. Dat is de kracht van ons geweest. Zo, dat doe je die dat we borken kan grondje. Dus dat want dat no besarete dat computer aan de sand dat no bede. Maar dan nu je boshi, dat je als zo de chapai mande. So many en ala de man jump out na patapa president ne kita kuwan money. 5 na pistor dati. Belangrijk sa misap ete masara gambo bureau staatsschuld no be ala de informatie ete. Zelf nanga misap ete ex-minister voor Financiën masara Arman Akchaiber Singh. Ja. Di amango dape amantaki nanga in karton de man bon papier na Financiën. Alasan de man bebseti te lek misap ete masara gambo. President dua inventaris tap ala ministeri national international sana de upa kosten voor akondre da amandu a persconferentie na congres ha. Pe amamik bekend 4 miljard American dollar. Paimang de malidiunu. Dus in feite, de akontaki a vorige regering voor een populistisch beleid. Dat want taki is op de swatje baas toch?
wie zou er komen doen a boom, want de er komen loba baas. Je verstaan? Terwijl jullie er komen en concorreren. Isabito. En mine charisma voor, maar met tanta king. A vorige regering met de volk die slecht voor. De man tapi in waren, die op de troon nyangi, not moro. Na finyang ikrap krabagron, de mane ontwikkeli, in eler noti, de mane jia uku figo uku, lek de man troe fisiki. Da finyang, de. Dat na kwechi lesi. Ja? En zo in een bouw-economie. Schrijf je mas regamo. Daarom is belangrijk berdangasa. Je moet lukken de prioriteiten sa regering instellen. En sa regering doet voor de ontwikkeling voor de kinderen. Ja. Isabi? Want los maar ook komt die na die ook leg je uit mas regamo. Ook tegen de mannen, maar ook leg je uit dat je de regering doet. Loko, if you have one schuld 4 miljard berangasa en de eerlijk en de open schrijf je toe voor begrijpen aan dat die maar ook toe te geven vooral, hè, Mas Ragambo. Yes. Dat het tekwa economie abranga 4 miljard schuld. Dat lijkt van je net dat Oppenheimer rekopot ne figya ini, neki. Dat je abtrase India ikong baka, dat trase ab China baka sa ikong. Brada, me want me money. Dus in feite, if me verstaan, Samsung, nou een financiële zwerftocht aan regering die bij daar visie bij voert. Dus de man bij bouw aan economie op. Sa de man bij doen en dat na apprenspartori a wegi van economie, a balans. Ino kan die morgen voor uit dan sa je verdien. Ino kan doen dat die odia wan huishouden na lek van betegu van manangapa am mai chara klein beetje kon da grof wan da pamusja kon apane charen kon dan ma wanda am go sorga patu wanda scatter in deel en da payments don dus disi na atori sapsa na ma maser na dat tidena de ibe taibere uko en no de po water wanda inflatie a balans kono isabi tok saweji uit na dat weet je zie. En zo als aan het werken, dat nou wisselwerking, na dat want dat economie. Maar je redt ja, hoe hard je gewoon kopen. Je nog bent daarbij, maar toch weet je wat er is gebeurd. Facebook. Na je redt ja gewoon tegen je, no? Fake news. Sabakutime. Wasi. Venga con danse puro. Sabakutime. Sabakira puro. Sabakira puro. Sabanyama pura la eri mere. Sabakira puro. Sabakira puro. Takidi ukirabo, saide no wasapo, sokinyama pora na eri mere. Papa kirabo, yo domi. Papa kirabo, papa yama pora na eri mere. Papa nyama pora ga eri impere. Papa kiraboro, papa nyama pora ga eri impere. Zo, dat doe je Samsa, dat wantaki. De man nyama voor, anga heel bere, anga la wiri, anga alasan, de man no lip noti, at dat make de man beja incoming president. Dat jere no be beji koteki. En dati, mi etaag de man uit. Voor alle parse bedorg. Dat make de kata podium dat de contact de tor die staat de jene tak 2016. Die money no be de moro. Am converter sa de dunanga money. Die money no be de moro. Am converter dat die sa de dunanga money. Want de scattering de no water facilite ko kree zogenaamd taki 2016 na la de anga ne to be waka suku money. Uno be mal len moro, smano be wal len moro.
IMF serve hoe ligt op. Je verstaan? 2016 de ligt IMF op Bansragambo. Ja. De ligt de op dat de lowe. Meer tak in lowe. Ja. Die regering eerder dat de wankong in regering Masragambo. Ja, aan de kant. Dat de mij tak over waarden en normen, de mij tak itra, de mij beledig een bepaalde doelgroep naar kronte olisan om een soort sani. Nee, maar je hebt pis dat die, de san dat die, militair de wana lausani, dat na te man etjes boertje vrolijkheid, dan mij tak de san dat die. Je verstand ook. Sami je verstand, jaso, je verstand. A regering die sademan seti, sademan doe. En die pemos de dankbaar dat die de fenon podium. Uberikatak ai. Isap sadem. Na shoot. De man shoot yara. De man proberen mekar de man is boroman. Omdat asan seti. Dat asan seti. Dat de man kon scatter asan baka. De man kon scatter en baka. Dus nana sasa bayo kromo. De man wasan etaki. If you mati kor you if flow. Maar if you kor yourself, you war yourself as potu. It dede. No meka fout dati. En daarom meki. Amandis donono, a Bijiman, a president, de Chara Kondere. Dan, met Ouyere Sade Takfen. 5 redenen waarom jij moet stemmen op Chan Santokki voor Surinames toekomst. Eerste, sterk leiderschap. Chan Santokki heeft bewezen een leider te zijn die moeilijke beslissingen durft te nemen voor het welzijn van Suriname. Tweede, economische groei. Onder zijn leiding is er gewerkt aan herstel en groei, met meer kansen voor ondernemers en werkgelegenheid. Derde, investeren in de toekomst. Meer aandacht voor onderwijs en jongeren, zodat de volgende generatie sterker en slimmer is. Vierde, veiligheid voor iedereen. Chan zet zich in voor een veiliger Suriname, met meer aandacht voor de veiligheid in buurten. Vijfde, eenheid en vooruitgang. Chan gelooft in een verenigd Suriname, waar we samen bouwen aan een betere toekomst. Zo, dat doe je het idee. We make u go even terug, make u go verstaan om sang asane go. Asan dis ego om taki. A economia da kan du sa verstaan. Zijn de meki u bem tayu bere. Maar je shita ke go, want ku krachtversterking e parati. Je chisi suma aberechnen tapu. Isabitok a u vee voor de zo saaf we kring op bagal toe. En dat belangrijk. Maar zij nog frigitief je piu serefi. Isabitok, u bescherm je serefi. Jong trusjan in agron pranwasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De zorg dat je nou jaja saranama en jaja saranama. Met taku garantanje en mine na mazar dignity gambo. Brasa leko sabi udor na einde van het programma. Of na manteloke of niti of anyone euro. Veel trek precies. Maar een meest belangrijke beskopu like jongen. Voor strana met de jongen. Sorry voor dat une bong doet dit op straat. Af toe meshi want us my bong san dit op straat. Maar sorry ervoor une doing. Koor strana kri. Dat tede toe resten ko ina koner de matak. Wow. Het is een prachtig land om weer hier te komen op vakantie. Me baru ang grantangi, minafikash kunden lau. De eerste volgende keer. Dank u. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for